Mijn naam is Jan Gijbels, engineering manager bij ESB Equipments. Vandaag wil ik u een oplossing presenteren die is ontwikkeld voor een van de meest kritische processen in de industrie: optimaliseren, het snel, homogeen, klontervrij mengen van vaste stoffen en vloeistoffen. De Inuxpa Mixblend is een horizontale poedermenger die gebruik maakt van een Venturi-systeem om poeders rechtstreeks in de vloeistofstroom aan te zuigen. Hierdoor kunnen ingrediënten zoals melkpoeders, gommen, pectines, verdikkingsmiddelen, stabilisoren en diverse andere grondstoffen ingezogen worden via vacuüm en efficiënt gemengd. Terwijl productverlies wordt geminimaliseerd en uitstekend menghomogeen wordt gegarandeerd. Deze oplossing wordt veel toegepast voor de industrie, voor de reconstructie van melkpoeder, productie van dranken voor zuivelindustrie, voedingsmiddelen, voedingsingrediënten, maar ook binnen de farmaceutische, cosmetico en chemische industrie. Overal waar vaste stoffen worden snel en nauwkeurig moeten toegevoegd in vloeistof en worden gedisperseerd. Dankzij het hygiënisch ontwerp 316 roestvrij staal kan het systeem worden gereinigd en gedispenseerd zonder demontage, waardoor het perfect is geschikt voor productieprocessen met de hoogste hygiënische eisen. Daarnaast kan de installatie ook worden uitgerust met verschillende opties, zoals niveausensors, automatische kleppen, trillmotoren voor de hopper, een bedieningspaneel en mobiele hoppers voor aanzuiging van de poeders, waardoor de werking veel veiliger en wordt geautomatiseerd wordt. Bij ESB Equipments leveren we veel meer dan de technologie. We ondersteunen onze klanten bij het selecteren van de optimale oplossing voor elk proces, zodat de productiviteit wordt verhoogd, verspilling wordt verminderd en de hoogste productkwaliteit gedurende het proces wordt gegarandeerd. Wilt u meer weten? Neem dan contact met ESB Equipments. Volg ons op onze sociale media en YouTube kanaal. Tot de volgende keer.